Dames en heren, we zijn op stap 3. En stap 3 is, je moet die koelkast er echt weer dicht doen. Hoe in godsnaam krijg je zo'n achterlijk beest, Safir, om een koelkast dicht te doen? Nou, je zult zeggen, dat is onmogelijk om een hoen te leren. Maar de realiteit is anders. Het is best wel makkelijk eigenlijk. Je zult misschien zeggen van ja, koelkast dicht doen, dat is eigenlijk stap 4, dat is de laatste stap. Ja, wel een beetje weer, maar in mijn beleving is het stap 3. Want stap 4 is de combinatie van alle handelingen. Maar daar komen we zo even op. Hoe ga ik die hoen leerd om die koelkast dicht te doen? Nou, heel simpel. Ik nam een stickertje. Dit is een stickervel. Maak het niet uit. Ik kan ook een stukje papier wijzen, wat het ook maar is. Maar ik vond die stickertjes wel makkelijk. Die had ik toevallig. En wat ga ik doen? Ja, die hoen die is al heel enthousiast. Hè? Die wil graag. Wat ga ik doen? Ik plak een stickertje op mijn hand. Oh, een stukje papier. Wat doe ik? Ik pak er snoepjes bij. Ik zit nou een beetje verkeerd om. Maar, wat zeg je? Kom hier, zo, zit. Oh. Oké, zo die honing wil graag een brokje aan, hè? Ja, je weet het al natuurlijk. Maar, zo, als er zijn neus, zie je dat steker gewoon door, dan krijg je er een brokje. Dus doe het eigenlijk in het begin. Nee, zo, die hond is al helemaal gek. Die is al helemaal gek natuurlijk, die weet het al. Maar als een hond die het nog net weet, drukst het stekkertje in zijn neus, juist hem een brokje. Zij goed zo. Juist hem in zijn neus, juist hem een brokje. Goed zo. Op een gegeven moment drukt ze hem net in zijn neus om en dan haast hem voor zijn neus. Wat doet die hond nou? Die gaat er net daar. Goed zo, juist hem een brokje. Dat op een gegeven moment dat die hond weet, waar ik met mijn neus in dat ding omgaan, krijg ik een brokje. Zeg maar. Hoppa. Jongen, die hond is helemaal gek. Ik krijg een brokje. Oké, dan komen we dus bij het volgende gedeelte van stap 3. Neem maar de brokjes mee. Ja, naar de koelkast. Zet. Plak stekeltje op de koelkast. Zo. Ja, dan maken we dus, maar dus die hoen, zorg je dat hier op een gegeven moment snapt dat je het stekeltje daarop zet, wist je? En oh, dat komt even niet in orde. Oké, nou voor het tweede gedeelte van stap 3. Hè. We dus, ja, we moeten er even om denken dat dit stekkerke verhaal had een oorcommando als de rest. De rest is bier, bier, bier. Maar als er het stekkerke shot, dan zei ik altijd het woord dicht. Dat heet van iets dicht doen. Ik had met alle oren dwarren, had ik het ook geleerd. Doordicht, dicht, dicht, bezet het, doordicht. Oké, dan wat we nou doen, we pakken het stekkerke. Blijf. En we plakken dat op een koelkast. Ter hichte van de neus van de hoen. En was hem dus om het verstandje in te peuteren dat er bij mij zijn neus in het sticker gewoon maakt. Hè? Dus pak ze natuurlijk weer in. Ik pak natuurlijk wat brokjes erbij. Ik krijg de pruttige bouwke zit er eigenlijk goed uit. Ook een beetje te goed, maar ja, je gaat het je best. Je zet de door eten. De hoen weet dus wat lekkers haast. Dus zij is dop dicht. Hoppa, goed zo. Goed gedaan, jochie. Oh, wat een brave hoen. Oh, en die hoen vindt dat skitterend, hè. Die is grutsk op hemzelf. En die vindt de baas ook leuk. En die krijgt al je brokjes. Zo houden wat spannend. Nou, dit weer deel 3 alweer.